Nou, die waren heel anders dan nu. Als je nu naar de winkel gaat, ga je bijvoorbeeld naar de Jumbo, dan kan je alles kopen. Suiker, koffie, thee, let maar even op. Suiker, koffie, thee, alles kun je dan kopen. Maar Jan, die ging naar de winkel, en er waren allemaal hele kleine winkeltjes. En dan kwam die, ging die koffie halen. Ging die dan zo'n paar koffiebonen halen? Nee. Die koffiebonen, die stonden in een pot, en die meneer, die moest die koffiebonen wegen. En in een schootje zie je de juffrouw staan. De juffrouw zoals ze er vroeger uitzag. En de juffrouw was de non. En dan moet je maar eens goed kijken hoe die eruit zag. Maar we hadden het over de school. Jet en Jan waren op school. En Jet en Jan gaan vandaag ook naar school. Dus jullie gaan straks ook naar school. En jullie gaan op school. Gaan jullie weer opnieuw. Nou, jullie gaan straks, net zoals Jet en Jan, ook schrijven. Met dezelfde letters als Jet en Jan. En dat was eigenlijk een beetje wat jullie gaan doen. Nog maken. Dan ga je het zo wassen. Ja, maar goed. Ik ben naast jullie. Ja? Dus je, hier, pak deze maar. Niet allemaal eentje, want ieder groep heeft er eentje nodig. Oh ja. Want Sjalt en Jan moeten wel schone kleren hebben. Ja. Dit is klaar. Ja, dit is echt.
voelt gewoon net aan of het net gewoon uit de wasmachine komt. Kijk nu eens op het blad met het leesplankje. In 1910 waren dit de eerste woorden die Jet en Jan leerden schrijven. Zit er een woord bij dat jullie ook op school geleerd hebben? Jullie mogen nu zelf met de griffel op het lijstje gaan schrijven. In de mooie letters die Jet en Jan vroeger leerden. Pak een lijstje en griffel en blad met schoonschrift en een blad met het leesplankje. Kijk goed naar het voorbeeld met schoonschrift. Schrijf boven aan het lijstje je eigen naam in de letters zoals je op het voorbeeld ziet. Schrijf daarna zo netjes mogelijk de woorden van het leesplankje over. Maak het lijstje aan het eind schoon met de borrelwisser. Even, waarom zit de kite? Dan laat ik deze even af. Ja. Mama, schrijf je zo goed? Met potlood is makkelijk. Maar ik heb alles al geschreven. Ik schrijf nog een keer. Je haard vegen. Schrijf ik jouw naam erop, Alexie? Als je dat ook laat, kan ik... Komen er dadelijk nog wel bij, hè? Jason heeft ook een zakje nou. Ja. Ja. Dit is een heestak. Ja. Ben ik klaar? Ja, jij bent klaar. Ja. Als je niet meer... Je hoort het, hè? Malen. Bij mij ook. Ja. Bij mij ging dat ook heel goed. Als we het kop kwamen, moest je eerst kopje malen. Nee. Dat is toch leuk? Nou, niet alle dagen. Nee. Met een lieve voetballer. Ja. Zo, en jij hebt echt veel, Jason. Plak ik hem dicht. Jens moet de sok van Jan stoppen. Wat oneerlijk, hè? Maar Jan moet weer andere klusjes in het huishouden doen. Jij gaat nu ook een sok stoppen. Pak een stoppaddenstoel en een stopnaald. Oh god, dit is eng. Knip een stukje wol af. Je wacht even, hier een knoopje, maar deze is al dicht. Al klaar. Okay. Doe de draad in de naald. Oh god. Wacht heel even, maar zo de sok een beetje. Dit is echt moeilijk. De sokken moeten niet lelijk zijn. Ik ga deze gat vullen. Eigenlijk laat. Kijk, je bent nu zo klaar dat je nu vanaf deze kant en dan ga je onder, boven, onder, boven, onder, boven. Dan kan je even een nieuwe naald erin doen. Want dit gaat niet goed namelijk. Gewicht. Ja, en hoeveel gram heb je nou? 100. Ja, nu wel. 100 gram? Ja. En is 100 gram een? 1 ons. Oh, 1 ons. Zeg het nog eens. 1 ons. Is gelijk aan? 100. 100 gram. Goed zo. Heeft iemand een bedstee gezien? Ja. Goed zo. Wat is een bedstee? Jij hebt hem gezien, dan kan jij het ook vertellen. Wat is een bedstee? Dat is een bed waar de moeder ligt in de baby. Ja. Eigenlijk een kast, hè? Een bedkast waar moeder in ligt. Hoeft niet per se met een baby, maar waar de mensen vroeger in sliepen. Nou, jullie hebben van alles gedaan. Jullie hebben geleefd als Jet en Jan. En sokken gestopt. Koffie gemalen.
koffie gewogen, spelen, buiten spelen, wassen en hier lijstschrijven. Nou, ik ben nog geen 100 jaar, maar mijn moeder, die was wel in die tijd. Dus het is wel goed dat jullie weten welke tijd het was. Mijn ouders leefden in de tijd van Jet en Jan en die hadden nog niet altijd elektriciteit. Mijn moeder heeft nog zo gewassen zoals jullie nou vanmorgen hebben gedaan. Wat zeg je? Zo'n eentje die je gewoon... Dat je dan iets zegt bijvoorbeeld en dat hij de was doet. Ik denk het wel. Dat er gewoon, er staat gewoon een kast en er komt vanuit je slaapkamer komt er een tunnel en dan gaat de was allemaal naartoe. En je zegt gewoon de was doen en dan gaat hij gewoon aan. Ik denk het ook. Vijverbed? Ja. Oosterhout is heel bekend geworden door Willem van Duvenvoorde. Maar daarna is Oosterhout heel bekend geworden door het snoep. En hoe komt dat? We hebben heel veel grote snoepfabrieken gehad. Joosse, Rens Joosse, en dat is later dan nou de fabriek geworden. Maar ook nog andere, Smits van Geels, ook was ook een snoepfabriek. En die snoepfabrieken die waren in Oosterhout zo groot, omdat hier heel veel suikerbieten in de polder stonden. Ja. En nou zou ik kunnen zeggen, nou hebben jullie zo goed geluisterd en zo goed opgelet. Nou zou ik eerst een applausje voor jullie zelf. Dan is het niet mogelijk om hier op bezoek te komen zonder jullie ouders. Dus ook een applausje voor jullie ouders. En dan lusten jullie wel, denk ik. Heb je allebei hetzelfde? Het ook gaat hetzelfde in. Er is voor iedereen dan mij. Tot ziens, hè? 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 Tot ziens, hè